energy vibration lezen voor de Ophiuchus Sun, Moon en Rising Sign. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive alignment of energy. Nou, wat zien wij hier is dat in de eerste week sommige van jullie hebben innerlijke kracht. Je wil balanceren uit je family financial situatie. En ik zie onverwacht geluk komt in voor jou. Dan zien wij de energie van beoordeling. Beoordeling komt in voor jullie jonge dames. And with de beoordeling, er is een verandering dat komt echt op voor jullie jonge dames. Dan hebben wij dat sommige van jullie krijgen een nieuwe start met een kind. And you start with your financial stability in de derde week. And this is good. And you start with an emotional issue en een situatie. In de laatste week een contract komt op. Maar sommige van jullie gaat even zien dat iemand wil collaborate met jou. Vanwege doordat die realiseert dat je verdient heel veel. En die wil met jou kan collaborate. Dus this person come in with leukens, okay? En dat is de reden waarom ze wil gaan collaborate. Dus het is een situation waar je wordt gestolen out of a contract of some deceptiveness with geld. Het kan dat als je gaat scheiden, je komt achter dat je man of je vriend of meer dan hij zegt dat hij heeft. En dat kom je achter. Het is best wel moeilijk als je bent in een relatie en mensen zijn. So, maar ja, ik ken ook een contract tussen een samenleving contract wat jullie hebben met een werksituatie. Zoals so jullie samenwerken on project and that sort of a thing. Dat je komt achter. There is informatie dat jullie gaat even krijgen. Ik zie geluk als je bent op zoek naar een nieuwe huis of nieuwe work of dat soort of ding. Of je wil gaan reizen. Ik zie geluk. Geluk wordt ook met de emotie. Verandering met je emotie. En dat is best wel goed. Ik zie een eind naar een deceptive situatie met een jong persoon. Ik zie een eind met een legal issue, een custody battle. Whoever dat komt op met een issue met u en je kind, vader of moeder. Ik zie een eind hier komen, een positieve eind. Ik zie een eind ook komen met mensen met issue. So it says issue, so it says je hebt een nieuwe relatie kan starten met een waterman of een weeskal en je komt achter dat deze persoon is niet eerlijk en oprecht. Ik zie moeilijkheid, geheim en moeilijkheid met een issue en een situatie. En dit heeft mee te maken met een stiermensen. Geheim en moeilijkheid met de situatie. En het heeft mee te maken met de stiermensen. En ik zie de rechter komt op aan deze stiermensen. Ik zie sommige van jullie hebben conflicts met een jonge liefde in je leven. Of conflicts met een kind. Daar zijn conflicts tussen de kinderen in het huis. Dat zie ik opkomen. Moeilijkheid met een stiermensen. Ik ken op de werkvloer, ik ken je partner, de kinderen van de vader van je kinderen, maar dat moeilijkheid komt op. Ik zie heel veel conflicts and whatever the conflicts, the family issue and the family conflicts, this word over. This word over, okay? Dus de outcomes is family and family conflicts van deze maand. Dus whatever the issue is in the family, it wordt resolve. The conflicts word in balance. Sommige van jullie have conflicts with a stier, maak of steenbok, een jonge man, whoever this come up. Is het een vriend? Is het een familielid? Je heeft best wel wat conflicts with deze persoon. Ik zie dat sommige van jullie jonge dames krijgen help. Whatever the help en de situatie is. Sommige van jullie dames krijgen help met een issue of een situatie. En het komt op als een situatie waar je gaat scheiden en daar is some deceptiveness at play. De eerste week is de energie van een vuurweek. Is de week waar jullie is op zoek naar innerlijke kracht in je leven. Om even door een situatie te komen. Tweede week voor jullie is water. En dus is beoordeling. Informatie komt uit. Informatie dat was onbekend naar jou. Oké? Een nieuw start komt op voor heel veel mensen met een nieuwe baan.
een nieuwe contract, een nieuwe start komt op voor jullie in de derde week. In de vierde week, daar is een issue en een situatie met een contract, een samenwerkend contract. Is iets waar je komt achter dat je partner hebt wat geld gekregen en de deceptiveness dat is gespeeld, dat hij of zij of niks gezegd en je realiseert hoe deze person is, oké? Ik gebruik de dieren-kaart, de eerste en de tweede. De eerste is de energie van een vuur-energie en het is een scorpionnetje. Dus ik zie dat sommige van jullie gaat de energie van een scorpionnetje door deze maand, de eerste 2 weken, om te gebruiken. En dit is best wel goed. De tweede is de flikt. En wat hier is en wat hier is gebeurd. Deze issue en deze situatie is dat de energie van deze issue is dat je gaat even positief in de 2 laatste week je leven op. En dit is een zeer positief alignment van energy. Ik heb de vorige leven hier en whatever the issue is en de situatie is met de vorige leven. Ik zie dat je hebt de energy of the spouse. Whatever the issue en de situatie is with the energy van de spouse. Sommige van jullie hebben issue with your spouse. Dit is iemand van een vorige leven. Dan hebben wij wisdom. Whatever the issue van de wisdom dat komt op. De wisdom is dat sommige van jullie gebruiken deze leeftijd om wisdom te creëren. En wisdom achter te komen. En dit is best wel goed. Dus mooi, positive alignment van energy. Krachtige energie dat komt op voor jullie. Ik wens jullie een zeer fijn, krachtige maand. Namaste. Tot volgende keer.